wie dat wij eens hebben leren kennen. Ik vrie je zogenaamd in opoven. Zogenaamd, met meisje wist er niks van. Nou bleek dat dat familie van mij was. En mijn moeder zag tegen mij, die Suusgeer ken je. En nu heb ik willen zeggen, dat is die vriend met een meisje van een tweeling. En een van een tweeling kreeg waarschijnlijk geen kinder. De ander was al getrouwd, een haaikinder. En daarbij zit het, dat is familie van ons, dat is een achternicht van dich. En dan mocht ze niet meer trouwen, kreeg ze ongelukkige kinderen. En daar ben ik toch nooit meer heen geweest. Het was afgesloten hoofdstuk. In die tijd eigenlijk een tuffen en ging ik veel op stap. Ja. Toen mocht ze nog drinken, dat was nemens op de baan. Hè. En dan ben ik hier, leerde ik hem kennen. Ja, in het gezin, met zijn broer ken je niet goed. En de vrouw gaat aan mij, hoe kent je juist van? Nou, ik zeg, we hebben samen op een vakschool gezeten. Dat is mijn broer. Is dat die broer? Ja, en zo zijn we stilletjes aan bekend geworden.